Wat is eenzaamheid? Eenzaamheid is een subjectieve ervaring omdat het voor sommigen een ware hel is en voor anderen rust, vrede en volheid. Eén ding is zeker. Oh ja, kijk, ik heb ook plooien. Ik word ook oud. Oh mijn God. Hoe dan ook wil ik je één waarheid vertellen. Eenzaamheid is niet voor iedereen weggelegd. Het is een kracht die niet iedereen kan beheersen, omdat het inhoudt dat je jezelf accepteert en van jezelf houdt zonder afhankelijk te zijn van een ander. Accepteer wat is zoals het is, zonder te doen alsof je het wil veranderen. Loslaten van wat was. Een van de moeilijkste dingen, omdat we experts zijn in het vasthouden aan het verleden. En heb vertrouwen. En raak niet geobsedeerd door je werk. Wat is eenzaamheid voor jou? Gewoon? Pinsie.